Stichting Ypsilon heeft in samenwerking met de Pan American Health Organization en het Psychiatrisch Centrum Suriname een gespreksavond georganiseerd. Op 10 oktober was het World Mental Health Day, waarover de organisaties met begeleiders, patiënten en belanghebbenden meer bewustwording voor mentale gezondheid wilden creëren. Ingeborg Zeggen, voorzitter Cliëntenparticipatie Suriname, CLIPS, participeerde aan deze gespreksavond, omdat te merken is dat er nog steeds een taboe heerst over dit onderwerp. Er is een taboe, maar dat komt ook veel door eigenlijk onbegrip. Een stukje onbegrip. Mensen begrijpen het niet. Mensen hebben verschillende opvattingen, eigenlijk misvattingen, dingen die niet kloppen. En daardoor worden mensen gediscrimineerd, aan de kant gezet. Er wordt niet naar ze omgekeken. Maar iemand die bijvoorbeeld diabetes heeft, of die kanker heeft, of een andere ziekte, die worden juist, men wil er juist voor ze zijn. Men wil ze ondersteunen, men wil ze koesteren, men wil ze helpen. Maar wij alles doen wat ze kunnen om het leed of zeg maar het ziekteproces van die mensen te verlichten. En ze helpen daarmee om te gaan. Nou, mensen met een psychische aandoeningen, die hebben dezelfde behoeftes als iedereen. Die hebben ook die behoeften. En die hebben ook behoefte aan warmte, aan begrip, aan ondersteuning. Hoe kan je ze helpen? Dus als het een stukje onbegrip is, dan zou ik zeggen, probeer je te verdiepen in misschien de aandoening die de persoon heeft of in psychiatrische ziektes in het algemeen. Volgens Joyce Dawson, voorzitter van Stichting Ypsilon, is het van belang dat mensen weten dat zonder mentale gezondheid zich veel problemen kunnen voordoen. Opgemerkt is dat deze kwetsbare groep mensen geen of weinig kwalitatieve dienstverlening wordt geboden. Mental health is een van de belangrijkste dingen. Dus je lichamelijke gezondheid en je geestelijke gezondheid moeten allebei in balans zijn om een goed mens te kunnen zijn. Als iemand psychotisch is, dan kan je dus zien dat iemand die, laten we nemen, een jeugdige die naar school gaat, die normaal speelt, met anderen praat, omgaat. Zijn lessen leert, zijn haar kamt, er altijd leuk uitziet, altijd lach en vrolijk is. Op een gegeven moment een beetje gaat veranderen. Zich terugtrekt, niet meer praat met de andere leerlingen, zich niet verzorgt, zich niet kan concentreren, niet naar school wil gaan, heel depressief uitziet. Dan kan je meestal, en ook nog stemmen hoort of zo, dan kan je merken aan de persoon dat er een verandering intreedt in zijn psychische denkwereld. De organisaties merkten verder dat deze groep moeilijk toegang heeft tot goede, betaalbare medicamenten. Iedereen zou het recht moeten hebben om een leven te leiden naar menswaardigheid, gelijkheid en respect, waarbij dit ook geldt voor diegenen met psychische aandoeningen.